Die rode boek, dat is voor mij de beam van Gerrit Vlaskamp. Toen ik dit wist, zag ik Friesland in mijn hele oren eigen. Want ik reed, waar dan ik maar door Friesland en dan zie ik een rode boek. Dacht ik, ik reed feitelijk mijn hele oren eigen door Friesland. Op zoek naar de rode beuk. De rode boek van Gerrit Vlaskamp, tuinarchitect in de 19e eeuw. Bekend als ontwerper van zijn hand binnen de Wilhelminaparken in Snits en Grauw en het oudste pad van het Westerpark in Ljouwert. Dat er daarnaast nog zo'n soort orentuinen online had, is een grote verrassing. Bij de research van een boek over haar schoonfamilie, de hoveniersfamilie Vlaskamp-Westra, kwam Ali van der Mark op het spoor van Vlaskamp. Het geheel nam een verrassende keer. Nou is zij de grote inspirator achter een ziektocht naar de vergeten tuinen van Gerrit Vlaskamp. Ik kreeg de gouden tip van Philippus Breuker. Die zei de maar eens even naar BM-kwekerij Bosgra gaan. Want die had zijn hele administratie bewaren van 1861. Anne Bosgra is de laatste BM-kweker van de kwekersfamilie Bosgra, die het nog een generaties lang actief had in Binnen- en Boeteloon. Het Bosgra-archief jouwt inzicht in het rijke assortiment van deze invloedrijke kwekersfamilie. Wilt de oer-oerpaken secuur tafersjoch houdt, doggen Anne Bosgra en Ali een belangrijke ontdekking. Ta haar verbjustering vinden ze 350 bestellisten, die het verwijzen naar tuinen in 94 steden en dorpen in Friesland en Greensland. Die eerste waas in de midden, want ik weet het nog heel goed, hebben 50 tuinen gevonden. En we reden naar huis en ik hier gewoon zo, kijk al koortsig weer, kippenvel. Ik denk, wat hebben we gevonden? En toen ben we er nog een paar keer geweest. En Maalkor hebben we dus 350 tuinen gevonden in het noorden van Nederland. Die Gerrit Vlaskamp zijn in de tweede helft van de 19e eeuw hier online had. In de boeken staan waardevolle gegevens over het oertuigje van Bjemmen en Struken. Alle met vermelding van de opdrachtjouwer. De opdrachtjouwers, dat weer dus de adel, de notabelen, grote boeren, tjerkerieren, gemeentebesturen. Dus echt de fine fleur van Friesland en Greensland kist voor zezen. Oh, je gaat naar een Geikema. Het Geikema wel net waar. Ik denk het net. Oh, hier heb ik alweer in. Feitelijk ben ik maar niks begonnen. Die 350 tuinen. Maar waar wie Gerrit Vlaskamp? Wat het er dienen? Weer een goede tuinontwerper, weer bekend in zijn tijd. En ze staden gewoon weer een geweldige ziektocht. En dan bleek dus dat er voor de top van Friesland tuin maken had. Hij was een belangrijke man in zijn tijd, maar hij is dus vergeten. Verdwongen feitelijk in het onthoud van Friesland. Gerrit Vlaskamp kreeg het ontwerpen met de breileppel in jong. Zijn huid lag tuinen aan en werkte geer met de verneemde tuinontwerper Lucas Roodbaard. Doet de Roodbaard ouder werd, nam Lambertus het ontwerpen van hem oer. Maar hij kreeg grote problemen. Hij is failliet gegaan. Hij is zelfs op het doelen rekken. Hij is in Veenhuizen te landen komen. Daar is hij staan tijdens een cholera-epidemie. En toen had er 8 bijen. En Gerrit, dat weer de oudste zoon. Wie 20 toen zijn huid overleden is. Hij zit al bij zijn huid in het vak. Gerrit moest de triet oppakken. Die moest voor de hele familie zorgen. En dat had er dus uitstekend in. Ali van der Mark stiet net meer alleen in haar ziektocht. De vergeten tuinen worden intussen secuur inventariseerd in opdracht van Landschapsbeheer Friesland. Hoe kunnen wij nou echt een beeld krijgen van wat zijn nalatenschap is, wat hij maken had? Er zijn heel weinig tekeningen hier al jet. Dus het wie al heel wat dat we eigenlijk die listen waarom brengen konden naar plakken. En als je dan een list hebt, dan wordt het toch echt van is het er nog? Is het er nog? En als het er is, hoe ziet het eruit? Op basis van de Bosgra-listen wordt in het veld zocht naar de beplanting, maar ook naar specifieke elementen die passen bij de 19e eeuwse landschapsstijl, like als paden en perken, wetterpartijen, relief en zichtlijnen. We hebben geen onderzoek gedaan, maar uiteindelijk een inventarisatie gedaan, dus naar die tuinen. En we hebben natuurlijk wel wat onderzoek gedaan, maar dat is echt heel erg basaal, echt een desktop research. In de tuinen is bijna niks te vinden in de archieven. Van de tuinen is ook bijna niks te vinden op de topografische kaarten, want tuinen werden niet ingemeten. Dus we zien eigenlijk alleen de huidige situatie en we hebben een lijst. Dat maakt het ingewikkeld. Ja.
En ik kan me voorstellen dat mensen dan niet zo goed begrijpen wat we ermee bedoelen. Maar stel je voor, je hebt ingrediënten voor een taart. Ik denk dat ik een heel andere taart zou maken dan Stineke. En zo moet je ook zien, dus je krijgt andermans boodschappenlijstje in handen. Wat doe je daarmee? En in dit geval bleek gewoon dus dat de heel weinig hebben teruggevonden. Waardoor je met terugwerkende kracht toch moet gaan bedenken... nou, wie was Vlaskamp, wat heeft hij precies gedaan... en hoe moeten wij eigenlijk zijn aanwezigheid in die lijst interpreteren. Binnen de tuinen van Vlaskamp dan vergeten, verjeren, verdwoen. Bij de inventarisatie in Friesland werd duidelijk dat 2/3 van de tuinen voortvagen is. 104 tuinen binnen nog intact, maar de kwaliteit ervan wisselt. Mantrum is het mooiste voorbeeld vanzelf. Dat is vaak een mooi parkachtig dorp. Er waren laatst mensen in Mantrum uit Engeland, tuinmensen, en die dachten dat het een soort museumdorp was. Die zijn maar weinig daar dan mensen. Dus die vonden dat toch nog wel een heel mooi geheel. Nou, Landrum staat bekend als Lietz-Kanaan-dorp of land van melk en honing. Het was natuurlijk een dorp van melk en honing. Het was een rijk dorp waar het gewoon goed toeven was. En de kerk had veel land en boerderijen. En rijke boeren die kochten een stukje grond van de kerk hier op die dorpsflank en lieten daar zo'n groot huis bouwen. Dus daar kregen ze ook nog eens een keer geld voor. Dus ja, het was heel goed toeven in deze omgeving. Lietz-Kanaan. In de 19e eeuw verriezen een protte neoclassicistische huizen met bijpassende tuinen in de mode van die tijd. De romantische landschapsstijl met slingerende paden en wetterpartijen. We staan bij de schoolmeester op de stoep. Vanaf daar, dat is een van de hoogste punten op het dorpsterp, heb je een prachtige blik over al die tuinen. Er zitten nu wel allemaal strakke hagen tussen. Dat was in de tijd van Vlaskamp niet. Dan liep het gewoon allemaal door. Het leek het net één groot park waar je zo over uitkeek. En die schoolmeester had in zichzelf een heel klein Vlaskamp-tuintje met een ovaal perk voor, een paar boompjes en heesters. Maar dat was allemaal een soort geleend landschap, geleende tuin. Daar genoot hij ook van. En zo, die hele reeks tuinen die daar liggen, zijn allemaal aangelegd door Gerrit Vlaskamp. Dus die man heeft die tuinen allemaal een beetje aan elkaar geboetseerd en gebreien. Mantrum wie een dorp met oersjen. Zo'n oersjen hier ook burgemeester Cornelis Veldstra en zijn vrouw Antje. Ze lieten een huis zetten met een tuin van Vlaskamp. Huis en tuin binnen nog helemaal authentiek. Met dank aan de zorg van de joerduistige bewoners Tjerkje Postma en Willem Verhoef. Door intensief beheer en onderhoud binnen een soort van de jeddere elementen nog altijd aanwezig. Als we naar nu kijken, dan zullen we die boom nog steeds zien. Het ronde perk, aflopende graspartij naar de waterlelies, de sloot. Dus allemaal zoals het ooit was. De grindpaden hebben nog allemaal de oude vorm. De kastanjeboom is er nog steeds. En de ronde vorm van de perken die hebben we grotendeels bewaard. En we hebben een omhooglopend terrein daar met het priëel. Was het in Mantrum en Dronriepers eigenlijk wel juist is dat er natuurlijk toch wel aan de voorkant echt een zekere iepen in het west had. Er is een graft. De graft is vaak verbrederd tot een soort viervorm. Dat is juist ook bij een soort van die tuin waarom, maar het had ook een mooie spiegeling denk ik west. Maar dat is natuurlijk prachtig. Dat binnen een visitekaartje. Dat is heel kenmerkend. Dat is juist op een heel soort plakken. Maar dus juist ook dat omdat dat aan de kant west is van de Iepenbierendiek, dat toch de ontwikkelingen qua infrastructuur, dat die dieken vaak verbreden binnen ten koste van die verbreding van die graft. Dus het is juist nog steeds wel dat oorspronkelijke idee, maar het is wel deels verdwenen. Interessant is de plek waar die tuinen zijn aangelegd. Dat zouden we in kaart moeten brengen. Dat is altijd langs de uitvalswegen van een dorp. Daar gebeurt het, daar is veel beweging. Daar kunnen de mensen het ook bekijken wat jij daar tentoonspreidt. Natuurlijk, daar was ook ruimte. Nu liggen ze dus allemaal weer door weer andere uitbreidingen ingebed in steden en dorpen, die tuinen. In die tijd lagen ze dus helemaal vrij in het landschap. De Vlaskamp-tuin bij Villanova in Makkengier wie ooit grutter als nou. De komst van de tram had een pad van de voortuin afsnobben. Troch veroring zo'n de infrastructuur is het beeld van Vlaskamp op een soort plakken verdwenen. De neetklok klinkt voor het behoud van zijn groene erfgoed.
Van die tuin die we nu bezocht hebben, is in ieder geval heel duidelijk bleken dat een heel soort van die oude bjemmen, die ooit als solitair bedoeld binnen, ze zijn nu nog heel kenmerkend van die tuin, maar dat zijn misschien ook wel de belangrijkste elementen die we nu nog waarom vinden. En nou ja, die hebben we dus ook al in verslaan. Gewoon echt het plak, soort, nou ja, dat hebben we in ieder geval, dat hoeft men letter net meer te dwan, dat is er. Dat is dat, we kunnen nog net alles duiden, maar we kunnen wel zeggen van, nou ja, er is een heel soort net. En paden en zo bijvoorbeeld, is dat dan ook echt nog weer utiliteit? En wat voor materiaal en al dat soort dingen. Nou, daar zijn nog een heel soort vraagtekens. Het gerst is eigenlijk een beetje ballend maken. Ja. En dat is kenmerkend van die tijd. Ja. Dan heeft het mooie ballingen en een beetje verzonken, de zandpaden, zeg maar. Maar dat is heel bijzonder dat het hier nog is. Want meestal is het vlak maken, want dat weer handiger voor zelf. Ja, precies. Nou, voor tuin hebben we net, maar we hebben wel in de gaten gehoord van, wij moeten de originele contouren van de tuin weer omhelden. Want je wist heel dan net dat het een vlaskamptuin weer. Nee, wij hebben altijd meer dat het een roodbaartuin was. Er bleef dan natuurlijk wel een gatje zitten, want de pastorie is van 1806 en deze plantlist is van 1882 en 84. Wat hier daarvoor gebeurt, dat triggert natuurlijk ook gigantisch. Hè? Wet dat kin wordt bij het inventariseren ook historisch beeldmateriaal samelen. Pas als bekend is hoe het een tuin eruit zien had, kan vastgesteld worden wat er van oer is. Met groen erfgoed, eigenlijk is het historisch onderzoek gaat altijd door. Er komen natuurlijk altijd weer nieuwe ontdekkingen. En dus kan je eigenlijk nooit aan het einde van je tuinhistorisch onderzoek of bouwhistorisch onderzoek zeggen van dit is het. Het is wat je op dat moment gevonden hebt, met het materiaal wat je dan hebt, met de feiten die je dan hebt. Dan is het onderzoek op dat moment afgelopen. Maar het kan best zijn dat de volgende week in één keer een heel interessant stuk naar boven komt. Dat we zeggen van hé, daar hadden we niet aan gedacht. Hier hebben we het park. Toen het nog geen park was, maar een verswatervijver. Historisch beeldmateriaal liet dat prachtige viesten. Zo had Gerrit Vlaskamp in 1874 het landskippelijk ontwerp van een vaskwetterviever in Ljouwert op zijn hoednaam. De viever moest de kwaliteit van het wetter van de stad verbeteren. Het uitgraven leverde een soort groen op. De hege taluds om de viever heen waren beplanten, zodat het een park werd. Als we nu naar het park kijken, dan denk je van wat ik zie is van Vlaskamp. Maar dan doe je misschien ook iemand anders tekort. En dan kan je historisch vragen, wat is hier aan de hand? Wat is er gebeurd tussen de foto die we beneden hebben gezien en wat we hier aantreffen? Nou ja, de wijk eromheen, jij gaf gelijk aan, dat is jaren 30 bouw. En als het nu een park is met een jaren 30 bouw eromheen, dan is de bebouwing eromheen en het park is vaak dan een relatie. Maar wat ons dan ook opvalt, in het park heb je een soort, wat wij dan noemen onze blinde darm. Dat is een stukje eraan. En als je dan dat bekijkt ten opzichte van de eerste aanleg van het verswatervijver, dan zie je dus dat het is geconstrueerd. Meneer Maas die heeft dus dit park opgetekend. Dat is in 1924, 25 gebeurd. En die heeft dus echt dat park gemaakt zoals het er nu ligt. Hij heeft elementen van Vlaskamp gebruikt, dus de vorm van de vijver, en hij heeft wat aan vastgeplakt. Dus die vorm van de vijver, dat kan je zeggen, dat is laag 1. Nou, treurig voor Vlaskamp is dat hij natuurlijk nooit heeft meegemaakt dat het een park is geworden. Vlaskamp heeft er absoluut mee te maken. Maar is dit een Vlaskamp-park? 100%. En na Maas zijn er ook weer dingen veranderd. Ja, dus het is ook niet echt een Maaspark, maar Maas heeft daar een belangrijke stempel in gehad. Maar misschien is er na Maas wel weer een belangrijke verandering geweest. Misschien in de beplanting of misschien in de paden. Of, dat weten wij niet. Maar zo gaat het gewoon steeds verder. Zo gaat het door en zo zal het ook gewoon doorgaan. Het blijft gewoon een open eind. De tijd had de tuinen adelen, maar tegelijk ook oentaasten. Dat is eigen een tuin. Grien libbet op en grien staat wij. Het is zo lang geleden, een heel soort huizen ben zelfs verdwenen. Een heel soort van die tuinen ben verdwenen. Dus je kan zeggen van die 350 ben er nog een 50 in redelijk goede conditie. En dan ben er ook nog wel 100 waar nog een redeboek staat of een plataan. En als nou begelijks in die oud, daar hebben er 42 tuinen online. Maar die lijn voor een grutpad aan de Nijstad. En dat ben letterlijk winkels worden. Dus die tuin ben je volbouwd. En dan just hier en daar nog een rede boek. En dan denk je, ja, daar heb je een tuin en daar heb je een tuin. Maar verder is feitelijk alles voort. Alleen nog de prachtige tuin van het Nieuw Sint-Antoon is er nog. En het Vossenparkje dus. En verder, ja, hier en daar een beam. Dus je kiest, ik zie dat de tijd feitelijk stapelt. Hè? Dat het heel tijd weer veroordeeld en er komt weer een nieuwe generatie en die maken er weer wat oors van. Dus de eeuw
Gaat je feitelijk aan je voorbij. Maar verre van tijd ontstaat een gelaagdheid in het landschap. De lagen jou een heel verschillend beeld. Het lijkt als is de tuin bij de Balstienpleets in Eelsum net verloren. Maile Terpstra groeide hierop en wen het alweer meer dan 40 jaar met zijn vrouw Annie op een pleets. Na de Mierdema's hadden Terpstra's het erfgoed van Vlaskamp op leefdevolle wijze beheerd en behouden. Het is de vorm en de biem die maakt je de tuin. Het is het relief. En wij zeggen altijd van, het is kerst bij 2 paren die in iemand vallen. Je rondten van een paar, hoe dat rent. Dit is dan de grote paar, hier, en dat is de lietse paar. En die valt zijn iemand. Ja, en dit eindje de blikken. Dat nemen wij de blikken. Toen ik een jonkje weer, dan gingen ze hier naar een haagje. Ja. En daar hield men dan je was op te droeien. En door die gebrek hebben wij die beperking vervallen laten. Ook omdat de planten net zo goed wonen. Maar wie wel zei, je beppen hadden wel een grus van bloempje. Ja. En die hier de tijd er ook wel voor, maar die hier wel mensen genoeg, maar die het werk voor het doen. De stikkers zien arbeiders in de vroege zomer. En wij moesten together doen. Als je nou haast in het werk al ik zeg wat ben al je intratuintuinen. Of al je wiet grint, of tegels. Het is een saai. Onderhoudsarm. Dus om 5, 6 jaar hebben ze weer een andere tuin. Wanneer dat bemoorden. En dit is dus al 130 jaar. Dat is de tuin als zij is. En hij is nog mooi. Zie, ik vroeger een heel mooi prieeltje daar in de hoeken. Ja. Ja, die moeten we direct wel weer in gaan, maar dan moet de skip me ook ja, komen. maar wij hadden hem tijd om dit te zitten. Nee, wij hadden nooit een tijd van. Het is wel zo, er zijn verschillende tuinen weer online beplaatst. Alleen er is geen meer van oor. Een soort van Vlaskamp zijn erfgoed is verdwenen door een verorende tijd en mechanisatie. Maar dat de tuinen vergeten binnen, wordt echt door orenfactoren bepaald. Het is natuurlijk geen steen wat er nalaten heeft. Het binnen tuin. En tuin die veroordeelt, tuin gaat maar de moorden mee. Dus dat is heel anders als een gewone architect. Dan kun je zeggen, nou, dat huis had het bouwen laten en dat zit er nog correct zo. Maar die tuin, ja, dat is een heel ander verhaal. Hè? Ja, het is even de vraag of Vlaskamp echt in zijn tijd een hele grote namen wie. Hij had net een heel soort ontwerpwedstrijden en dat soort dingen mooi. Dus het is misschien wel een beskierde man best, die gelukkig wel een groot netwerk hier. En hij had nooit de publiciteit hoeven te zieken. Ik denk dat dat mooi spelen had, dat hij daar toch ook net in die zin een grote naam opgebouwd had. En je ziet toch dat hij een wereldontuin online had. En ja, er had natuurlijk in zijn tijd ook wel meer west, ook op die manier. En ja, dan is het even de vraag van, goh, had hij in die tijd dan ook verschrikkelijk uniek west, vergeleken ook mooi zijn tijd genomen. In de 19e eeuw kwam de landschapsstijl tot volle bloei. Daarom weer een protte vraag naar landschappelijke tuinen en parken. Landelijk werden dan ook meer architecten actief, die als Zogger, Springer en Kopijn. Die alle jaar nevens de mode van die tijd werken. Lucas Roodbaard staat bekend als de groenlisser van de landschapsstijl in het noorden van het land. Vlaskamp kan zien worden als zijn opvolger, maar een geweldig grote productie van tuinen en parken in een lietschalige landschapsstijl. De trend werd voortgezet. Ik denk dat dat eigenlijk ook Vlaskamp heel goed oppakte. Maar je ziet heel duidelijk wel een hele andere ontwerpstijl. Hij was veel kleinschaliger. Roodbaard kon prachtig lange lijnen combineren met mooie detailleringen. Terwijl bij Vlaskamp die afwisseling veel minder zichtbaar is. Dus, en ook het relief minder zichtbaar is. Dus ze hebben wel heel duidelijk een andere hand van aanleg gehad. We weten natuurlijk van Vlaskamp, en dat is ook wel weer heel bijzonder, dat er zijn veel bestellijsten en dat zijn dan ook veel tuinen. Die gegevens hebben we niet van Roodbaard. Roodbaard hebben juist prachtige tekeningen van die grote parken en juist veel minder een tweetal van die kleine tuinen. Dus het is lastig om nu dat vergelijk te maken. Ik denk wel dat Roodbaard startte met grote parken voor bestuurders en voor adel. En dat Vlaskamp meer vanuit de tuinen langzamerhand naar de grote parken gegroeid is. Nou, van Vlaskamp is net een uitgebreid archief bestaan. En dat is natuurlijk in deze tijd dan dus ook heel dreig om dat ook naar voren te hellen. Dat is een hele speurtocht. Als je ontwerptekeningen hebt en je kent dat al je duiden, en ja, dan ontstaat er al gauw die namen. En dat is van Vlaskamp net het geval. Dus dat is meer een puzzel. De kippen zelf overal nog bij particulieren dus tekeningen lezen.
En in het kerkenarchieven, gemeentearchieven, want er zijn al een paar boppen wetter komen. Er zijn vers nog tekeningen, maar ja, werden. Een groot pad van zijn tekeningen is naar alle gedachten verbrand bij het huis Himmelien op een kwekerij in Huddegriep. Maar bij de ziektocht toch blikken dat Vlaskamp ook op orenplakken tekeningen naalitten had. Ik was in Grauw, ik de lezing jong en ik reed naar onderen. En tegelijk met mij zit er een meneer in de garderobe. En die zei, goh, ik heb nog in een huis gewoond met een Vlaskamptuin. En hij zei, ik heb de tekening. Nou, een hele bijzondere tekening, wie altijd taskreun, ik kon Roodbaard. Maar Roodbaard is in 1851 al staan. En deze tuin weer van 1869. Dus dat ken ik helemaal net. Maar dat weer heel vaak zijn mensen die denken, oh, dat is wat een roodbaardachtige tuin. Het zal wel van Roodbaard wezen. En toen wist ik nog net in dat Vlaskamp bestier feitelijk. En ik heb de lessen wist. Er zit nu een heel groot appartementencomplex. Ik ben er omheen rond. Kon je nog zien dat er een rede boek kapt weer. Want die stiert te dicht bij het appartementencomplex. Zo komt er heel iets meer boppenwetter. Die was een prijzend artikel in de Ljouwerte Kranten van 1888. En een bewijs van Vlaskamp zijn erelidmaatschap van de Friese Tuinbouwvereniging. Ook een handreiking naar volgende onderzoekers is vooral iedereen het hemd van het lijf vragen naar kinderfoto's van opa en oma. Want daar zie je dan toch nog iets van van een aanleg. Maar ook dan zit er vaak toch weer 20 tot 30 jaar tussen die eerste foto en de eerste aanleg. En dan is het altijd de vraag, ja, is er in die 30 jaar dan niks gebeurd? Ook dan heb je wel handvatten, je kunt zo'n foto gebruiken, maar je kan nooit zeggen, dit is harde kennis. Archiefmateriaal vormt een belangrijke bron van onderzoek, ook in Bozem. Daar smiet het kerkenarchief nieuwe feiten op. In 1870 wordt een dominee ingesteld die het alleen komen wil als er een nieuwe pastorie deelt zet wordt door de architect van Binsbergen en als de tuin online wordt door Vlaskamp. De eersten worden inwilligen. Zo'n 1980 waren Frans en Julie Leenders in de jerdere pastorie. Voordat ik zelfs wist van Vlaskamp, hebben wij doorkijkjes gemaakt. Simpelweg omdat het was helemaal omsloten. Het was helemaal dichtgegroeid. Ooit was dit natuurlijk een zonneparadijs met kleine bomen, met veel zon. Met waarschijnlijk ronde borders, met schelpenpaadjes. En eerlijk gezegd heb ik een tijd lang gedacht, wat een pech dat ik zo'n schaduwtuin heb. Door al die grote bomen. Maar nu heb ik daar vrede mee en haal meer schaduwplanten in huis. Maar pas de laatste jaren ben ik de tuin aan het ontwikkelen. Daarom ook spreek ik van werk en uitvoering. Dat ik heb nu dit voorjaar paden aangelegd. En daar zit niet een gedachte achter van Vlaskamp. Maar het is wel zo dat ik weet dat Vlaskamp paden aanlegde. En in die zin handel ik in de geest van Vlaskamp. Maar het is meer het ontwikkelen van stukken die ik tot nu toe onderontwikkeld heb gelaten. Dus de natuur gaat zijn gang. Het is een soort van boetseren. En dat je bij tijden kunt ingrijpen door iets tegen te houden, waardoor andere planten weer wat meer de kans krijgen. Nou, weer zo'n voorbeeld van een zitje waar we eigenlijk nooit zitten. Je zit eigenlijk nooit in je eigen tuin. Ik ben eigenlijk toerist in eigen tuin. Dat gevoel heb ik wel. Ik blijf me verwonderen over de natuur. En hoe deze planten er nog zullen zijn als de mensen mogelijk al verdwenen is op de aarde. Maar de planten die waren er al en die zullen er nog zijn ook. Uit historisch beeldmateriaal had blikken dien dat de poel bij de pastorie pas ontstaan is na de tijd van Vlaskamp. Troch de 4 aangraven van de lucratieve Terpgroen binnen de gravers op een wetterbonnen starten. Dit is dus de plek waar ik eigenlijk een van de eerste doorkijkjes heb gemaakt. Omdat ik natuurlijk die vijver, die poel, die wou ik zien. Dus hier stonden ook een paar grote bomen, allemaal struiken. Dat heb ik weggehaald. En ja, dan zie je dus het wijde Visseland. Met in de verte dus de kerk van Jorwert. En Vlaskamp zal deze poel herkennen als een prachtig voorbeeld van een waterpartij die past bij het concept van de Engelse landschapstuin. De waarde van Vlaskamp en de informatie die we vinden op de Bosgaarlijst is dat je een beeld krijgt van hoe en bij wie Vlaskamp heeft gewerkt. Want zoveel weten we niet van hoe hoveniers hebben gewerkt of hoe architecten hebben gewerkt, hoe hun netwerk eruit zag. Dus dat is waardevol. En wat heel waardevol is ook dat die bosgaarlijsten er zijn. Dus wat leren die bosgaarlijsten ons over wat er te koop is in die periode?
Hij had wel een man geweest die aardig hiet hier om soorten. Dus een enorme variatie. Dus hij wie wel in zijn tijd, denk ik, modern. Dus als er iets op een merk wie van een nieuw soort beplanting, enigszins exotisch in die tijd, dan introduceerde hij dat wel. Kleur weer heel belangrijk. Dus ik denk dat ik goed toen nagedacht was van, ik zet hier dat, zo'n mooi rode boek. En dan zet ik daarachter zet ik iets wat krijg een hele orenkleur heeft, zodat je daar een heel groot contrast krijgt. Ik denk dat er een protomaai contrasten wil werken heeft. De bielzende kleur en vormentaal wat ik tappost in het Wilhelminapark in Snits. Van het eerste begin aan is het park knap onderhouden. Na het Amsterdamse Vondelpark wie dit park het tweede in Nederland dat als Rijksmonument aangewezen wordt. Douwe de Groot kent het park uit zijn jeugd. Als jonkje struinde er al de slingerpaden. Nu is er van de gemeente verantwoordelijk voor het greenbeheer. Eind van de 19e eeuw wie Snits een hele steenige stad. Het wie de steenigste stad van Friesland. Dus er wie een gemis aan het green. En green wie toen al bekend dat het belangrijk was voor een stukje zoenheid. En het Oud-Burgse weeshuis heeft Gerrit Vlaskamp de opdracht gehad om een park aan te lezen. Als gemis aan lommerrijke wandelingen voor de snekers, zoals ze dat zeiden. En Vlaskamp die wil een plakje maken voor iedereen. Het was een van zijn laatste projecten, een van zijn laatste ontwerpen. Maar hij is er meer dan in slagen. Want zie naar de slingerpaden, zie naar het wetter wat meandert, zie naar de brekjes, het prachtige elementen die je vaker zien komen in Engelse parken. Maar het is hier nog heel goed herkenbaar. En het heeft nooit een vast eind, het rint altijd fut. En door die dieptewerking krijg je een volle rondelijker idee. Het wie eigenlijk een soort green theater, zou je je dat voorstellen. En daar is hij natuurlijk in slagen, want zo beleef je dat nog steeds. Vergeleken met het ontwerp is het park haast net verhoren. Wel zijn er elementen toevoegen. Die kun de volière en een bankje voor oude Rijn. Maar de beplanting is nog heel authentiek. Die kost de vleugelnuutbeem. Tientallen beem hebben wij op de lijst waarom kunnen vinden, die er nog steeds staan. En dit is wel de meest karakteristieke beem, want het is de bekende klimbeem. Met een omtrek van meer dan 4,5 meter is het al een van de dikste beem van Zuidwest-Friesland, maar misschien wel van Nederland. Ik denk dat Gerrit Vlaskamp trots kan wezen op dit park. Dus het verschil is natuurlijk, hij heeft net meegekregen hoe dit allemaal groeit en bloeit is. Maar dat beleven wij nog wel. Maar het is knap dat je dat in die tijd betocht hebben voor de generaties daarna. Wilhelminapark. Op zondagsmiddags met vader en moeder naar het Wilhelminapark. Eentje zal het brood voeren. Op het gietje is er een brugje. Dicht bij de grote lindenboom en het monument van Hare Majesteit. Uit geluk hasten deed Pauw Pauw, ik ben mooier als jou, zijn kleurige veren ook nog uit. Bij de goudvissenvijver, niet voor een AUB, leek de wereld op zulke dagen een paradies. Het Snitser Wilhelminapark wie de kroon op het werk van Vlaskamp. Daarna weer nog een paar jaar actief, maar zijn neef Gabe Westra nam zijn werk stadig oer. Gerrit Vlaskamp verstoor in 1906 in de ordens van 22 jaar. Een eeuw later schimber vergeten. We hebben ook wel eens een keer zo gezegd, we hebben Vlaskamp teruggevonden, maar we bedoelen eigenlijk ook veel breder. We hebben gewoon eigenlijk die oude tuinen teruggevonden. En wat we ook hebben gezien is door de tuinen te clusteren, bijvoorbeeld in Dronrij, dan kunnen die tuinen op zich, kun je zeggen, nou, dat markeert wat aan, maar samen vormen ze vaak of een entree van een dorp. Dan wordt het een plek oud groen. En dan is het toch dus dat je die geschiedenis daar voelt. En dus dat een dorp niet zomaar is ontstaan. En ja, wat hebben mensen met bomen? Het is toch een soort, de lengte, de tijd. Hè? Dus dat ze ouder worden en dat het en leeft en ouder is dan jijzelf. Al die zaken die je nog steeds waarom vinden kennen. Zelfs na zo'n lange tijd jouwt aan dat sterke staaltjes best hebben. En die de tijd leeft hebben. En nou ja, we hopen nog langer, maar Bjem hebben we net het eeuwige leven. En ik als in daar nog prachtige, mooie oude Bjem misschien wel uit die tijd. Als er straks net meer binnen, ja, wat dan? Is dan die tuin ook helemaal voort? Is dan de sfeer voort? Kunnen we daar net toch een soort vervolg om breien, dat ik de generaties na huis daar toch ook weer van genieten kunnen. Ik denk dat we correct op tijd binnen met deze ziektocht. Want als we
10 in letterwest winnen, dan weer er al safvallen voor het west. Dan weer de structuren voor het west, winnen misschien afvallen meer bij hem omkapt. Dus het is echt veel vertolven, misschien wel 1 minuut vertolven. We weten nu nog hoe het eruit zien heeft.